Hé, hey, waar zit je? Ik heb Safi ergens bij die schapen rond zien rennen. Dan hoop ik wel dat die schapen een beetje bij elkaar gebleven zijn. Nee dus. Is het gelukt, Safi? Dat wordt dan weer zoeken. Tussen mijn wol gestolen heeft. Huh? Eentje? Wel goed gevuld, maar toch te weinig. Safi, kom hier. Waar heb jij die andere schapen gelaten? Dit vraagt om een bliksemactie. Want ze mogen niet over die dam. Huh? Overdrijven is ook een vak. Maar waar is nou de top van die piramide? Nee, nee, ik hou niet van half werk. Vooruit, zoek het topje van de ijsberg. Hoe zou die hond op zo'n gehoor zijn komen? Ik kan jou geloof ik beter een ontwaakhond noemen. Welterusten. Yo! Als ik hiermee klaar ben, dan kunnen we tenminste weer het verschil tussen de voor- en de achterkant zien. Zo, dat ziet er ook weer strak uit. Lekker zomers. Even aansluiten. Scheiding in het midden en niet te kort in de nek, zeker. Hier kan ik nog niet eens een muts van breien. Zo, scheer je weg, jij. Zeker een haar op een tanden vergeten. Ja, ik ben het. Ben ik er al? Oh!
dan maar geitenwolle sokken. Betaal jij wel wegenbelasting voor al die dieren aan wie jij kamers huurt? Goed gedaan. Nog even oefenen en dan kunnen we misschien aan wedstrijden meedoen. Geen gemekker, tijd om geschoren te worden. Hou vol! Even de dode puntjes eruit. 1, 1, 1. Hallo, wat ben jij gaan maken? 1, rechts. Nee, nou weet ik het niet meer. Je hebt me helemaal in de war gebracht. Het moet een trui worden. Oh, dan begrijp ik ook heel erg goed waarom je er al in de zomer mee begonnen bent. Dan heb je kans dat hij in de winter misschien wel af is. Maar dan moet je me wel even met rust laten. Sneller dan ik dacht. Maar ja, dat heb ik wel vaker. En nou nog een met korte mouwen. Waar wil je de steekzakken hebben? Ik heb al die tijd gedacht dat je die trui voor jezelf ging maken, Boes. Ik had het niet koud. Dat schaap ook niet, voor het scheren. Misschien had je dat beter niet meteen helemaal kaal moeten maken. Dat is nog niet eens zo'n slecht idee. Heeft er iemand een typetje lijm?